het Hoenegod is voor alle meesten die wat springen uit de baan. Wij hadden els goed in de stringen, Minitski had alles in de hand. Je get het hinnen en het wat kennen, dit is een sterke Minitski. Want wie ze kennen, als net van die zwinnen, ze prachtig te werken, dat vind je meer. Je get het hinnen en het wat kennen, dit is een sterke Minitski. Want wie ze kennen, als net van die zwinnen, zo prachtig te werken, dat vind je meer. Dat ben je er al hier gongen, die Minitski. Oh, dan krijg je verhaal. Ik weet niet, daar op die boerderij, en dat bij vroeger Hermanenstaten. Ja? En daar had een groot kasteel staan. Ja. En daar op Siberniki is die ook een kasteel, Klein Hermanen. Ja. En overal rondgongen. En de geruchten gingen dat je bij het dorp overal gongen rennen. Maar we weten net wat ze binnen. We hadden er wel een zocht. We kunnen ze net echt vinden. Maar vorige zomer in weet ik nog wel, ik zakken er bij mij achter. Ja, maar moet je wat voor het dek staan van ja. Op ja, zeker. erin. Ja, zeker. Ja. En al je puin daaronder. Ja, maar je hebt altijd die tunnels. En ik ben daar niet zo mooi. Maar de enige tunnel dat je met tunnelvisie. Dodo de pruik even. Ik ben je presentator. Jongens, je moet even zien wat er gebeurt. Je moet even zien wat er gebeurt. Wat zullen we nou beleven? Wat is nodig, Sjen? Wat zullen we nou beleven? Jongen. Wat hebben we hier? Wat? Jo, security. Waar heb je security? Jongens, even ingrijpen. Pak die jongens even. En dan wordt ze direct even op een stip. Hè. Dit is het dan het wezen. Breng ze hier bij mij op een stip. Ja, dat ben je bij de man. Daar zit die smeerlaar van Joost en mij bij, joh. Ja, wat tokst. Verdikke. Ja, dat is net familie van mij. Nee, dat is heel erg. Kom op, jongens. Even links en rust voor mij. Even centraal. Ja. Even een applaus. Dan klappen ik nog wel om stukken, hè? Ja, je fysiek Bram. de hele bende. Willem. Hoe is het met hem? We zijn blij dat we weer uit dat smarige gat waren. Hoe krijg je het hier in een kabel Ja, om maar deze hier op te sluiten? Wat heb je bij hem? Dat is een bas met een knuppel. Juist. En die is snooit hem om een krijg van de preek. Hij is twee blauwe mansjes die in het hoenengat gooit. Ja. Die gooien ze erin. Ze zijn in de linkerhoeken beginnen te graven. Ja. En dan vind je hem het wel. En dat hebben we dingen. Dit is geweldig. Applaus, meisjes. Bram en Willem, wat je hem dien, hè, liep het neer en nooit. Een kratje op een verkeersbord. Het is levensgevaarlijk. En ten tweede, Jim heeft de fabrikant ingeschooid. Ik wil Jim een taakstraf opleggen. Alle dagen en naaien. En daar kun je een punten mooi verdienen. Dus, wat het best zijn best doet, is snuwen het eerste weer vrij. Dit is mijn oordeel en daar maak je met me dwan. Het komt er van een week op deel. Je maakt wat van hem waar het van. Daar begint het jood mooi. Sloopt deze keet. En wie het best in best doet, heeft de meeste punten. Punten we bepaald door aan de boog. Doe je best. Je mooie is best wel onmoedig, ja, dat je bepaalt. Ik vind hem alle twee heel erg goed in best niet. Dus krijg hem alvast voor de moeite. Alle twee punten. Want Willem, dan krijg je de vierde punt. Ja, Mike. Ik heb plannen zien. Nou, ik vertrouw daar nooit maar in plantjes. Ik weet net dat jou het weet, hè, maar jouw auto laten banen nog. En ik zoek er maar gauw heen, want anders kun je straks naar thuis komen. Is het zo? Ja, hij zit daar. Nou, hé, maar gauw u dwan. Zo, Nou, geweldig, Ben. Oh, wat zit weer prachtig voor ons. Maar Ja. ze zien. te letten op de eerste rij. Oh, en wat een leuke man hier al, hè, net? Ja. Oh, denk hem niet, Taske. Ja. Wat doe je nou te wuiven? Mark. Ach, Ben, hou nou eens even op. Nou, dat wist wel, hè, juist ben die man die dat gat trekken. En die komen er straks weer uit, want de rechter het zijn dat ze elke dag een opdracht doen maken. Dat zei je. Ja. Nou, dat kan mij niks schelen. Hoi, Mark. Ja, maar we ben je net al linnig van die man vanzelf, hè? Doch het van die dwarp.
Ja, dat weet ik wel, doch het verdient waren. Nou dan. Nou, ik zit nou toch in de dwaar. Ja, dat snap ik wel. Ik vreek je me trouwens als justo, die jongens. Bram en Willem, ben die hier ergens? Nee, maar die hoef ik net te zien. Ja, wat was de dasje in? Gatsie, daar is. Mark. Jonkt je trouwens ik wel een beetje. Stonken? Roekst het? Is toch vergeten deodorant? Nee. Oh. Nou. Ophouden. Maar, Oh, shit. wat is er? Een poekel. Ach je, wat maakt het dat nou? Dat zeuren die man helemaal net. Hou nou eens even op je. Waar ben je van die meisken? Waar ben je verdocht van die dwarp? We moeten die jongens je het onmoorden hier. Snap je dat nou net? Oh ja, doch ik. Nou, ze bent dus in dat god daar ergens, met die kjelnhokkeling, weet ik het wat is. Hou nou even op, meisken. Oh, daar? Ja, daar. Daar. Nou, daar zit ze dus in, ergens, maar ja, ik hoop dat ze er aanstaan weer uitkomen. Nou, hoor dan nou eens even op. Ja, nee, wij doen het je van uw dwarp. Daar maar weer ophouden. Doch het van, dat doet die Ben en ik al hier. Die hebben hartstikke goed hun BS dingen. Waar is trouwens Master van Dalfsen? Dat vind ik wel een lekker ding. Nee, net elke keer naar die Mark. Hè? Oh, nou, hey, maar zus luisterie. Nou, eenmaal maar verdocht het van uw dwarp, maar ik kom hier van Mark. Wat goed is dan Wat voor... Daar hing het hier in jouw de lucht. jouw oordeel van een weekend. Maar Wat is dat hier? wat is het, Marco? Nou, ik weet het net, jongen, maar er hing het hier een lucht, jongen. Die hebben Ja, een keer inderdaad, in die ik- strit niks, Hans. Ik weet het wel, aan de orenkant waar. Het is gestorven. Jensma, Kies mij fijn wel dat jou hier voor, binnen, maar het is tijd van de taakstraf, dat weet ik. Het stiontje is afgeschrikkelijk. Kun je daar misschien net eens wat aan doen? Nou, ik denk erom om de taakstraf te vervallen. En dat de heren maar eens goed aanschrobben worden moeten. Keurig, zat je hem sjuggen. Er wordt druk en werken. De jongens trachten wij nou eens kind te krijgen. jongens. Wij zullen ons best doen om dat binnen de tijd rond te krijgen. Hallo. Het is een heel spektakel. Pak hem maar eens even beet. Ja, maar jongens, Ja. security, de kraan hier. Ja, daar komt er. Ja hoor. Ja, maar. En breng hem maar omheen. Wat verdikken. Breng hem maar omheen. Oh, Moet je hier maar doen, meester. Moet je hier maar doen. Keur. En onder de oksels, hoppa. Wat verdikken. Keur. Dat is een geweldig mooi verhaal. Ho, ik zit. Ho, hier. Wat een... Mas nou eens jij, joh. Je moet het zien, het is verscoren. Het is keurig, het is keurig. Het is niet voor de scoren. Mooi, jongens. Wij hebben nog 30 seconden. Doe door die Het scoren. kluit hier mooi aan. En dit wie taakstraf 2. Taakstraf 2 is volbracht. De jongens hebben punten gescoord. De puntentelling is Wij binnen bijna onder het oor van de uitsturing daar. We hebben in ieder geval weer een paar skinnen. Jongens, we hebben om. We hebben mooi door 20 gewoon. seconden. Wat gebeurt er in die caravan? Ben er al punten bekend? Hey, cameraman. Cameraman, wat gebeurt er? Kist dat nou Punten mooi in die bekend. caravan, wat dat is? Meestal, wij Wat brengen is er het aan de gewoon hand? doen. Wat Dit ligt er hier nog? door 2 van Minneskeer in beeld. Mooi stipt op deze center. Jou weer 5. Denk om elkaar en om jezelf. Ja, ik mis je morgen. Tot morgen. Nee, nou. Nee. Dat zouden we net Dat zeggen. zullen we nou. net als ik weet. Zo. Ja. Nou, doch het van die dwarp. Mij denkt, wij hebben over het dwarp dingen. Wij hebben iets bij ons zien. Nou, Goeie man. doeg. Oh je, wat een bak. Die hebben we die vrouw die voortstuurt omdat we te gek zijn. Dat een autolampenbaan. Die hebben we zijn eigen lampenbanen lid. Maar we mochten gelukkig hier vannacht leven. Nou En ja. die daar was mijn auto wel weer een maatje. Nou, geleden. Nou, wij hebben ook genoeg van die oude man. Ja, Ja, net ik- bezet, want ik heb uw skaartjes van uw skimmeke heb ik daar even op lang. Oh, bezet. oké. Nou, dat gaat geweldig Ja, dingen. Dan maken we dat daar nou maar gauw heen, hè. Want ik herken me nog van die oude man, zit ik te vertellen. Toe! Kom! Hanneke! Hanneke! Ik ken het Kom hier nou eens een keer, meisje. Zo. Zo. Nou, Nou, wat een meisje je bent, hè? Ja.
Op naar het najaavontuur. Het schijnt dat de politie op zoek is naar het zoeken van wat er bad is op het zoekelongen. Daar is iets met het gas. Chris, wist je er wat van? Nou, ik heb er wat van je, maar ja, ik ben het net. Nee. Nee, dat wist nooit wat. Dat is heel lang voor, dus ik ben het. Gewoon een grote holle schaal is het. Voor de rest zit er niks Dat in. heb ik niks. Nou ja, het lijkt mij goed om er maar even uit te gaan om te zien hoe dat dan wordt zit. Ja. Dit is hem, uw eerste Chris Wassenaar van Middelskeer. Hij woonde de PC in 1997, in 2001 en in 2005. Daarvan werd hij de laatste 2 keer koning. Muzikaal is er ook. Hij zong maar de oren Middelskeerste PC-koningen, Klaas-Anne Terpstra en Cornelis Terpstra, de hitsingle De Draaie Koningen. In 2000 hoewel ze in uw namen. Klaas, Dirk-Jan en Klaas-Anne. Het zoekeloon en Elsen niet maar roppen. Wij sloegen Elsen bolhaast boppen. Die dag waar ik het weer nog nooit vertoond. Op de PC, dat keek ik. Goedemorgen. Goedemorgen Chris. Het is heel mooi dat we dit laatste stukje chocoladgas het uitzicht kennen. Dit heilige gas was toch dus heel goed kent. Het is spietig dat op 1 april de meesten tochten dat er een grap aan de hand was en dat het gas officieel dus net uitzicht worden zou. Maar gelukkig binnen Jim degenen die de zaak wel serieus oppakt hebben. En wel nadrukkelijk witte litten hebben dus van hier hebben wij belang bij. Daarom zijn wij er hartstikke blij mee dat het gas net verlengd is en dat je degene bent die het gas maar naar huis dan neemt en dat het een goed plakje mooi krijgt in die tuin. Ik ben er hartstikke blij mooi. Hierbij het echtheidscertificaat. Hartstikke bedankt, ik ben er tegen wie mooi. De Draaie Koningen, de Draaie Koningen, de Draaie Koningen van de PC. Wij komen uit Middelskeer, daar staan de mannen weer, de Draaie Koningen. Wat is dit? Dit is nou harde grond. Voor de Draaie Koningen van de PC. Ja, dat is mooi. De gemeente Frensjaardiel jouwt een belending uit om mensen die het hadden vertellen kunnen bij het oud PC-gas bloemen is. Het krektingsje gas is te droeg en ze willen het PC-gas van Vlinier er weer inlezen. Leeg. Oké, zo dan laten keerts op het gas van de PC, wat we hier gebracht hebben. En dan kun je de koning willen. Dan zet je de fjouw het woorden op en dan komen alle mensen hier heen. Is dat wel goed? Je moet toch heel goed in bed zijn met de bal. Hey. Ja, wat zit je me? Je bent net zo goed met mama koor. Hij me vannacht een minder nacht hoe het wat is het je? Nou, wat daar staan wij opsluiten, zetten mijn zand de hele tijd in. En afschieten en oren dingen, hoor op. Zo'n 5 minuten maar de jongen aan de bar is leuk. Strafcontrole. Het jouwt ik niks. De taak, strafcontrole. Ja, goed zo Annebo. Ren maar even om Moni Jelle heen. Dan komen we er even mooi op. Hey, alsjeblieft. O.J. Jensma. Geef maar even nog die kant staan. Keurig. O.J. Jensma, vertel eens op. Wat hebben we jong op het menu staan? Nou, de heren proberen me te beïnvloeden met pizza's. Maar dat zou hun net lukken. Ik vind ze wat agressief. Absoluut. En dat maakt er jongen maar eens even uit. Ze maakt maar 4 keer 20 seconden zien we qua boksen. Ik wens je een groot succes en dit is mijn oordeel. Dat was de ronde. Ho maar. Ja, hey, ho. Ik weet net waar dit programma heen gaat, maar dit is boksen van helemaal niks, jongens. Je moet volle beter een jurk onloeken kennen in plaats van deze stoere boxers komen. Je hem slaan als stel harde wieven. Je moet beter in Grut Hermanen zitten kennen, je Grut. Ho. Wat?
gebeurt hier? Hey, ho. Jij moet de camera, wat hebben we hier van hectiek? Ja, kom jou hier eens even. Verzwaar je die jongens even. Wat is die jongen? Mijn co-presentator, wat maak ik nou mooi? Wat maak ik nou mooi met mijn co-presentator? Het is net Annabo. Ik zal wel even de... We komen hier dood even om die jongens. Even met Chris. Marco. Ze hebben het lacht niet even. Marco. Oh jongen, hij is Ik ben bewusteloos. nog helemaal heel. Zal ik zo maar even Jongens. de punten, Jan? Had je maar even weten dat je Marco bewusteloos stond, hè? Gastheer Marco had juist wel zo'n andere verschrikkelijkste reis van zijn haarseizoen. Dat vandaar dat Joert rust van mij zit. Nee, ho. Ben ik beland? Oh, ik kan me toch zeker zelf voorstellen, net dan? Ik moet je even voorstellen, ja, klopt. Dat kan ik zelf. Oh. Ik ben Heel Maaike. Ik ben de vrouw van Marco. Tenminste, ik ben de vrouw van Marco. Dat heb ik nou helemaal hen. Maar, daar heeft me erin luisterd. Ja, daar heeft me erin luisterd. Toen stond ze mij toch voor die dwarf. Ik had die gewoon vrij. Nee, ik moest mijn man een week inleveren. Ik zag hem nooit en dan moest ik hem een week inleveren. En wat gebeurt er nou? In de voet, met een frummes. Met een frummes. Ik zei Marco, dit is een huiskooi, maar nou Marco, is het goed? De taakstraf van Joert is de majorettenbattle. Dit is mijn uitspraak en daar maakt iemand maar doen. Ja, en geniezen, hè? Levensgevaarlijk, ja, het heeft weer om voor Bram. Ja. Hey Bram, master wil bijblijven, hè? Master wil bijblijven, hè? Ja, en weer van Willem. De punten. Waar gaat het heen? Gaat dit nou een 4 gelijk zoals gelijk? Jazeker, dat is nou een 4 gelijk. 5 gelijk. En ik heb nog een bracket nice. Bracket nice, nou kom op, want we hebben weinig tijd. Let eens in. Oh, ik zie het al. Hey, ik wil even melden, er is 10.000 euro binnenkomen door de band van de legere school. Dan kiezen de advocaat mooi bekostigen. Dus we hebben ook een advocaat van je jongens, dus hoe dan ik het concleer. Misschien wordt je nou stiller en stiller, want dit is nou wel de climax wat wij de hele week in het afwerken hebben. Zowel Bram als Willem is keurig in het pak meestal. Dadelijk zullen we hier wat Jens mee je van te zeggen hebt. En zullen we ik zien wat jankert van de heren betekenen kennen. Orde. Stilte in de rechtszaal. Deze zaak is zo helder als jongen en eeuwen. Het pleidooi wie alleen net uitzoeken. Maar deze heldendaad... Ruchter, zullen we beginnen met de zaak? Achter Ruchter, ik wil je wat vertellen. We zullen gauw ter zake komen. We gaan je van wat je van de week plak van hebt in Minneskeer het raast naar de protters. Dit hebben wij in uw carrière nog niet mooi maken. Grut onrecht is uw cliënten ten deel vallen. Oké, ze hebben wat verkeerd in. Dat kennen wij zelfs net bij Ruchter Emelje. Maar hoe er daarna met hun omsprong is, het is bij de wilde spinnen om te onder het eeg van de hele Minneskeerse bevolking. Onder de schandpaal nagelen. Wij hebben een jongen aan tafel zitten die dit alroende weekend op zijn verjaardag had. Nou had het door mij, denk ik, ja. Dat rekeningsvatbaar. Bram, nou, dat kan kwaad wijzen, dat is er net. Maar ja, Willem ook net. En eigenlijk net hier aan de tafel of dit bij mij op visite komt. Ze ben al knettergek in het dorp eigenlijk. Ja, net hier niet ergens nooit denk. Dus ik denk, net hier zit de rekeningsvatbaar. Dus ik denk bij mezelf, ja, die man maakt gewoon vrij. Dus, Ruchter, wij binnen van mening dat er vrijspraak komen moet. Het recht moet zegevieren, de mond moet vrij. Wij kunnen dit net langer onzien. Weet je wel wat dit mooi doet? Wij hebben ingevuld. Oh, zeker. Nee,
gevoel. Er zijn nog twee. Er zijn nog twee. Doe wat. Kom op. Wie? Meisken. Ben je de meisken van Holwert? Ja, we zijn de meester van Holwert. Wat wil je maar eens? Oh. Je hebt zo'n dan het stokje op, Helly. Hey, wat game van de 12 krijgt de prijs? We gaan voor de eer. Van de eer. Nou, dat vind ik heel sportief. Meisken, ik hoop je dat je na je weekend een proot nog te willen hebben. En zet hem op in daar in Holwert. Tot over. Bedankt. De uitspraak is voor mij heel duidelijk. De heren, beide, vrijspraak. Meisken, dit is fantastisch. Dit is fantastisch. Bram, wat is als eerste dan? Nou, Strijbert. Ja, nou ja, je moet even misschien met weekend houden. De meeste mooiste er even een prachtig feest van. Wij hebben er ooit in Minneskeer. En ik ken alleen maar voor de rest hier in de dwarpensezen. Meisken, zet hem op. Wij hebben prochten en nog te willen in die Minneskeer. Wij hebben er nog wat van maken. Na een weekend, jou weer vieven. Ben je hem er weer. Verder door het warm Holwert. Stiepje Holwert en de rest hier in het warm. Jou weer vieven op deze stuur. Bedankt, wat zien. Goed na een weekend.